Yes, yes, we zijn er weer. Welkom bij Klasse. Alles betreft onderwijs en wat er allemaal bij komt kijken, dat bespreken wij hier in de studio. Mijn naam is Ben Krevers en ik ben hier met Marie Marv, Marvin Litter. Yo. En Gregory Gravenbeek, welkom. Oh, is die goed? Reggery. Ja. Oh, kut. Doe maar even een andere. Ja, dat dan toch? Nee, je hield toch? Wat zei ik dan? Gregory. Ik hoor die zo vaak, hè? Ja? Ja, man. Ik hoor die dagelijks. Reggery. Reggery. Ja. Maar je spreekt wel in één keer goed uit. Echt, hè? Reggery. Soms zeg ik Reggery en dan moeten mensen nog 3-4 keer vragen. Reggery. Ja. Rigori. Sorry, man. Net toen je die intro begon, dacht ik van shit, ik heb hem niet van tevoren gecoacht. Oh, wow, Reggery. Okay. Ja, je zei het wel. Nou, ik weet niet meer, man. Ja. Maar niet komt goed. We doen het gewoon nog een keertje op dit. Echt, hè? Reggery. Juist, perfect. Reggery. Ja, man. Ik zeg gewoon meneer Gravenbeek. Ben je voor familie van die voetballer, of niet? Ja. Ja? Ja. Twee voetballers. Stefano Denswil. Ja? Hij heeft mijn oma's achternaam en Giovanni Gravenbeek. Ja? Ja, man. Giovanni Gravenbeek, die ken ik. Nou, die ken ik niet persoonlijk, maar die ken ik qua naam. Oké. Hij voetbalt niet meer trouwens, Giovanni. Nee, ja? Denswil nog wel. Oud Ajax toch? Ja, ik weet het. Ik was echt die is van Italië, hem. Toch? Nee, hij is naar Turkije nu gaan. Turkije nu? Ja, Trabzonspor. Ja, tuurlijk. Ja. Toegoespakken. Oké, ik vond dat ook. We gaan nog een keer beginnen. Uit. Ik ga het proberen. Ja toch? Yes. Welkom bij Klasse, de podcast over onderwijs en alles wat daarbij komt kijken. En mijn naam is Ben Kremers. Ik zit hier met Marvin Leter en Reggery Gravenbeek. Zeg ik het goed? Ja man, perfect. Ja, hè? Ja man. Was even oefenen, maar ik heb hem nu onder de knie als het goed is. Welkom boys, goed dat jullie er weer zijn. Hey, en voordat we daar met de podcast gaan beginnen, wil ik eerst een klein quizje met jullie spelen. Is dat oké? Een quiz? Een quizje, een klein quizje. Oké, okay, dat stond niet in de... Nee, dat is, ik overval je niet. Maar ik overval Marv ook, hè? Marv weet het ook niet. Nee, ik wist het niet. Nee, je wist het ook niet inderdaad, ja. En als we een quiz spelen, dan verliest Marv meestal. Dus, maar het zijn gewoon algemene vragen. Ik heb er maar een stuk of 5, 6 of zo. De man of totaal? Totaal. Oké. Okay. Totaal. Als je het antwoord weet, dan moet je even klasse roepen. En dan mag je antwoord geven. Deze, ik wist het niet, misschien jullie wel. Hoe noem je een vrouwelijke olifant? Ja, bro, weet ik veel. What the fuck? Geen idee, man. Ik wist niet dat er onderscheid in was. Ja? Mensen die nu luisteren zitten thuis in de auto te zeggen, ja, dat noemen ze een koe of een vaars. Zo wist ik echt niet, man. Hier, we gewoon wat geleerd. Gewoon een indicatief. Een koe? Ja, gewoon een koe of een vaars. Deze. Oké, 0-0. Wauw. Deze is wel redelijk makkelijk, denk ik dan. Wat is de enige fruitsoort met zaden aan de buitenkant? Ja bro, ik voel me echt dom bro. Ja! Dat ik echt niet meer. Het is rood. Ongeveer zo groot, je hebt het in ijs en dergelijke. Aardbei. Ja, hier! Oh, sorry, ik wist net dat zaadjes waren. Echt, zo. Man. Oké, deze weet je nou niet alsof jij dat wist. Nee, deze wist ik zeker wel. Zo. Let op deze ook wel. Welke Xboxer had een rolletje in de film The Hangover? Mike Tyson. Ja, oh, klasse, sorry. Tyson. Ja, Tyson. Ja, Mike Tyson inderdaad, ja. Wat vinden jullie trouwens van die tatoeage die hij hier heeft? Ja, wat moet ik ervan vinden? Zij is toch frets? Ja. Vind je het lauw? Ik vind het wel lauw. Als ik geen docent was, had ik ook mijn gezicht getatoeëerd. Daar zijn ook. Ja, serieus? Sowieso, jongen. Een traantje. Of achter je oortjes of zo. Nee, ik maak een grap. Ik weet niet of ik in mijn gezicht zat tatoeëerd. Maar die mensen. Staat gewoon flex bij hem, toch? Ja, dat wel. Ja, je went er ook een beetje aan. Ja. Maar hij doet een beetje, in mijn optiek, afbreuk aan zijn image die hij was als bokser. Want hij was echt een genadigeloze bokser. Ja, maar hij was toch ook, wel een fokke persoon. Ja, hij is wel gek. Ja. Dus wat dat betreft past het ook wel weer bij hem. Ja, hij heeft iemands oor eraf gebeten, bro. Ja. Gasten. Ja, echt. Oké. Deze weten jullie waarschijnlijk ook niet, maar ik ga hem toch doen. Maar dit wist ik ook namelijk niet. Wat is nomofobie? Dat is nieuw. Nomofobie. Klasse heeft dat niet. Nee, dat is. Nee, ik ga toch zeggen. Heeft dat niet mee te maken dat iemand
constant bij iemand gaat wonen omdat die... Nee, met iemand een relatie... Nee, dat is iets anders, hè? Dat is een hobofoob volgens mij. Dit is de angst om niet bereikbaar te zijn via je mobiele telefoon. Oh, dat wist ik niet. Oh, wauw. Okay. Homofobie, zo. Ja. Ja, nooit gehoord, hè? Nee, man. We leren gewoon hier. Oké, welke acteur speelde de personage Ali G? Ik ken die man zijn naam niet. Ik weet wel wie het is. Hoe heet ook weer, man? Ja. Wicked. Hoe heet ook weer, man? Ik kan niet op zijn naam komen. Het is een puntje van mijn tong, man. Ja, nee, ik weet het is voor mij een Joodse naam, volgens mij, op het einde. Sasha. Ja! Sasha nog wat. Bowen of Cohen. Ja. Cohen, inderdaad. Oh, vonden jullie die guy flex? Ja. Ik had niet echt per se iets met hem. Ik vond hem grappig geen videoclip van verder. Ja, ja, precies. Ja, ik heb één kino van hem gezien. Nou. En ik vond het leuk dat die panty ook zo had. Nee, ik vond het echt geen flexie. Ik vond het echt tenen kapot, man. Oké. Nou, laatste vraag. Het staat 2-1 voor jou, hè? Oké, ja. Eerder to win it. Ja, toch? Zie je morgen. Ja, ik vond het vies altijd. Wie kennen we van de uitspraak, voordat ik een fout maak, maak ik die fout niet? Johan Cruijff. Je zei geen klasse, man. Klasse, Johan Cruijff. Ja, maar netjes. Nice. Ja. Heel goed. Ik wist die ook trouwens. Ja? Wist je die? Ja, toch? Ja, maar jij bent natuurlijk... Ja, ik zie het, maar het is ook... Alleen hij komt niet. Maar het is ook echt een Cruijffiaanse uitspraak. Ja, dat is wel een Cruijff. Ja, die herken je meteen. Ja, Oké, laatste. Dan benaderingsvraag. Uit hoeveel procent water bestaat een komkommer? Zo, 80%. 80%? Ik denk 95%, man. Zo, deze man, hè? 97%. Is dat ook een Ja. Lekker. Ja, ik weet dat komkommer en watermeloen zijn. Ja, veel water. Ja, het is veel water, inderdaad. Ja, man. Precies. Lekker. Goed, man. nogmaals, fijn dat je er bent. Het is een beetje altijd een ijsbrekertje, zeg maar. Ik ga je even een beetje een introotje geven, als je dat wilt. We maken kennis met jou, meneer Gravenbeek. En je bent een inspirerende Rotterdammer die een buitengewone reis heeft afgelegd in zijn leven. Van het leven tot verstrengeld was in de criminaliteit, tot een krachtige ommekeer die hem nu maakt tot een gewaardeerde filmmaker en mentor. Luister deze podcast en ontdek hoe hij zijn eigen ervaringen gebruikt om anderen te helpen en een positieve verandering in gang probeert te zetten. Ja, toch? Nice, thank you. Nice. Ja. Wordt gelijk verlegen, man. Ja, dat moet je niet. Hoe kan jij nou verlegen worden? Je hebt een super groot portret op een gebouw staan. Kijk, nu ga je me nog meer. Waar dan? Ja? Waar dan? In Sling in Zuidwijk. Bij de Harculo flat. Oh nee, ik ben daar ook niet vaak. Heb ik niet opgemerkt. Ja, kijk, wacht. Ik ga hem even laten zien. Nou. Ja, kijk hier. Oh, nooit. Ja, zie je, ik ben daar nooit, man. Ook dope. Ja, echt heel dope. Echt heel dope. Voor de mensen die dit luisteren, ik ga hem op onze social media posten. Vind je dat goed? Ja, tuurlijk. Ja. Tuurlijk. Echt heel tof, man. Maar hoe komen ze erbij om zo'n portret van jou erop te maken? Ik weet niet, man. Ik was zelf niet eens in Nederland op dat moment. Oké. Ik was in Suriname bij mijn oma op vakantie. En opeens begonnen mensen me gewoon allerlei berichten te sturen. Van, hey, ben jij dat op de muur? Ik dacht, ja, welke muur? Ja, ze maken een tekening van jou op de muur. En toen kreeg ik een paar foto's en ik dacht, is dat het Photoshop was? Gewoon een geintje. Ja, maar ik dacht van ja. Maar ja, weet je, ik was in Suriname in de hitte aan het chillen, dus ik had ook niet echt, ik ging er ook niet echt diep op in. Totdat iemand me op een gegeven moment begon te videobellen. En toen zag ik het, dacht ik zo, damn, what the fuck, man. En toen zei een van die young boys in de buurt zei tegen mij van ja, weet je doet altijd alles voor ons zonder iets voor terug te vragen, weet je. Dus we willen op deze manier onze waardering naar jou toe uitspreken. Ja. Dus ja, ik voelde me echt... Ja, heel tof. Ja, maar humble. Ja, echt heel tof. En hoe lang blijft het zitten? Of geen idee? Voor zover ik weet totdat die flat neergaat. Ja, man. Het is bijna vereeuwigd, zeg maar. Ja, man. Ik ben keihard, man. Want je bent nu een van de drie waarvan ik op de hoogte ben. Fijs, Winnen en jij dan. Die gewoon een... Oh, ja. Ja, toch? Zo, dat is het illustre rijtje waar je tussen staat dan. Ja, maar shout-out Winnen. Winnen is mijn boy. Ja, maar gewoon een wijk represent, man. Ik vind het dope dat Rotterdam dat doet. Ja, heel tof. Ja, man. Ik ben super dankbaar. Op de Maasilo, die grote Lisa To Love of Lisa Lux, heb je toch ook op de zijkant van de Maasilo staan? Ik weet niet wie Lisa Lux is, maar. Van, hoe heet het? Nou ja, ik moet er even over nadenken. Die is overleden ook. Een vrouwelijke rapper. Hoe noem je eigenlijk een vrouwelijke rapper, man? Een rapper. Gewoon een rapper ook, Ja. Lisa Lux? Zeg mij ook niks, man.
Nee? Ik ken heel Lisa Lux niet. Lisa... Ja, er staat, Lux staat eronder. Of is degene die dat gemaakt heeft, heet die Lux? Dat kan er misschien ook wel. Nou, dat even tezijde. Nou ja. Even, ik wil het hebben. Laten we beginnen met Team Enkelband. Ja. Team Enkelband. Kan jij vertellen aan onze luisteraars wat Team Enkelband is? Team Enkelband is een bemiddelingsbureau dat bemiddelt tussen vroegtijdig schoolverlaters, ex-gedetineerden en scholen en instanties. Vaak zitten tussen de belevingswerelden van beide groepen een heel groot gat. Dus Team Enkelband probeert in dat gat te springen door ervaringsdeskundigen in te zetten. En ervaringsdeskundigen op elk gebied. Dus niet alleen maar ex-gedetineerden, maar ook ervaringsdeskundigen op het gebied van vroegtijdig schoolverlaten. Er werken ook gewoon professionals bij Team Enkelband. Die Enkelband houdt zich ook bezig met het begeleiden van jongeren, opvang van ex-gedetineerden en dagbesteding. Mijn onderdeel bij Team Enkelband is dat ik lezingen geef. Ja, tof. Om awareness te creëren. Dus ja, zo doen we. En wat die lezingen, waar gaan die lezingen van jou over? Mijn lezingen, daar vertel ik eigenlijk mijn levensverhaal, mijn levensloop. Ja. Kan je dat even kort samenvatten hoe jouw levensloop was? Kort samengevat. Ik heb op jonge leeftijd, nam ik heel veel beslissingen, ik maakte keuzes waarvan ik dacht dat het van mij verwacht werd om die te maken door mensen om me heen. Weet je, ik hechtte heel veel waarde aan wat mensen om me heen van mij vonden, van mij dachten. En daardoor ben ik heel verkeerde keuzes gaan maken, waardoor ik uiteindelijk geleidelijk aan in de criminaliteit ben terechtgekomen. Eenmaal in de criminaliteit begon ik het leuk te vinden, zolang het goed gaat is het leuk, helemaal als je er geld mee kan verdienen. En ik zag de gevaren er niet van in. Ik was best wel naïef. Op een gegeven moment ben ik toen betrokken geraakt bij een conflict waarbij ik iemand heb neergeschoten. En voordat ik het wist, zat ik op mijn 21ste vast met 12,5 jaar zelfs. Jeetje. Dat is zonder aftrek, hè? 12,5. Ja, 12,5 jaar had ik gewoon gekregen. Ja, okay. Ja. Heftig. Ja, man. En we waren net waren we een beetje aan het praten en Morf die was de muziek ondertussen aan het regelen. En toen hadden we het erover van, ja, als ik jou nu zo meemaak en jou zo zie, dan ben je volgens mij een heel ander iemand dan 20 jaar geleden. Het aparte is eigenlijk dat ik qua karakter eigenlijk nooit echt veranderd ben. Ik heb heel veel domme dingen gedaan, dingen die ik liever niet had willen doen. Maar qua karakter was ik eigenlijk altijd gewoon relaxed. Maar op een gegeven moment, ja, als je keuzes gaat maken, gebaseerd op de mening van anderen, dan ga je soms dingen doen die eigenlijk niet eens passen bij jou als persoon. Ja. En dat is bij mij eigenlijk ook gebeurd. Dus jij zet nu je ervaringen die jij hebt meegemaakt, zet je in om jongeren eigenlijk te helpen? Ja, ik zet mijn ervaring ook in bij professionals. Ik geef ook lezingen aan professionals. Om ze een beetje inzicht te geven in de groepsdynamiek op straat. Want kijk, ook al is elk verhaal uniek, er zitten wel altijd heel veel herkenbare dingen in. Dus door mijn verhaal te doen, hoop ik dat ze wel bepaalde signalen daaruit kunnen herkennen in hun eigen omgeving. Ja. En jongeren probeer ik gewoon vooral te laten nadenken over de keuzes die ze maken. Want ik ben een voorbeeld van waar verkeerde keuzes naartoe kunnen leiden. Ja, maar het klinkt misschien een beetje stom, maar het heeft je ook dingen gebracht. Ja, daarom vind ik het toch moeilijk als mensen. Soms... Ja, daarom vind ik het heel moeilijk als mensen soms vragen van heb je spijt? Weet je, dat is lastig om nu over na te denken, omdat het me ook heel veel goeds gebracht heeft. Ja. Ik heb ook gewoon letterlijk kunnen voorkomen dat sommige mensen hetzelfde als mij hebben gedaan. Ja. Ja. Ik stel bewust ook die vraag niet, dan heb je spijt. Daarom zeg ik, want dat haal je ook, dat klinkt stom en dat is vervelend voor andere mensen, maar je haalt er natuurlijk ook mooie dingen uit. Ja. En je ontwikkelt je natuurlijk ook steeds verder. Ja, kijk, als ik de tijd terug kon draaien, had ik het natuurlijk niet gedaan. Nee. Maar om nu achteraf te gaan zeggen, ik heb spijt, ja, dan kan ik je antwoord op geven. Ja. Weet je, heftig man. Ja man. Je hebt tegenwoordig ook de jongeren, hè Marv? We hebben het regelmatig over messen gehad en dergelijke. We hebben agenten hier in de studio gehad, we hebben een professor criminologie hebben het erover gehad. Die ik trouwens echt rauw vond, vind ik echt, ja sorry. Shout-out naar Robbie Rocks. Ja, sorry, ik vind hem echt flexie. Ik zei het al, Robbie is mijn boy. Ja, Robbie is echt flexie. Ik hoop dat hij weer luistert. Ja, hij staat bij mij met stip tot nummer 1 met de knowledge die hij heeft gebracht hoor. Tuurlijk. Ja, maar wat wil je vragen? Nou ja, wat is jouw inzet, zeg maar, betreft het messen? Welke invloed heb jij op die jongeren om dat niet te gebruiken of niet bij zich te hebben? Invloed is een heel groot woord, want ik denk niet dat iemand überhaupt als persoon zoveel invloed kan hebben. Mm-hmm. Maar ik probeer jongeren wel gewoon bij projecten van mij te betrekken, zoals mijn filmproject die ik laatst gedaan heb. Ja. Om ze toch perspectief te bieden. Tijdens het filmproces heb ik ze ook bij kunnen schaven qua competenties.
Weet je, aan je afspraken houden, op tijd komen, in teamverband werken. Maar dat zijn toch dingen die je nodig hebt als je jezelf staande wil houden in de maatschappij. En doordat ik een film met ze ging maken, hadden ze ook iets om naar uit te kijken. Dus daardoor maakten ze zelf de keuze van, hey shit, ik wil deze film niet missen. Dus dan ga ik geen domme shit op straat doen. Ja. Dus zodoende heb ik wel een aantal jongeren een beetje van de straat kunnen halen. En dat probeer ik eigenlijk vaker te doen. Is het niet een beetje omkopen dan? Nee, eigenlijk niet. Ik bedoel... Lullig, ja, lullig, sorry man. Nee, was wel nog was... Dat is echt een klote vraag. Ja. Nee, maar ja, weet je, ik bedoel... Nou, je geeft ze een soort stip aan de horizon, toch? Van, hey, luister nou, als jij bepaald gedrag laat zien, dan kan ik jou belonen door... Ja, maar kijk, weet je wat ik ook tof vind, weet je, is kijk, we hebben de film uitgebracht, Shank, kijk hem op YouTube. Ja. En dat die boys me dan soms uit zichzelf sturen dat ze zich hebben ingeschreven om ergens anders auditie te gaan doen. Dus ze zijn ermee doorgegaan. Ja. Of dat andere boys me aanspreken van, hey, wij gaan ook film maken, dat ze zelf creatief bezig zijn. Dus het heeft toch wel iets losgemaakt in de wijk. Ja. Dus daar ben ik echt super blij mee. En wat is jouw wijk? Zuidwijk. Zuidwijk, ja. En daar woon je niet? Ja, daar woon je. Daar woon je ook wel. Ja, man. Dat is Slingen, toch? Ja. Ja. Dus als jij daar over straat loopt, herkennen mensen jou dan? Niet iedereen. Ik bedoel, voor sommige jongeren ben ik al oud. Ik ben 38. Ja, dus voor sommige jongeren hebben ze zoiets van, hé, hey, toch? Ja, echt. Opa. Ja, dat. Maar de meeste mensen die ik ken. Ja. En dan weet je toch, als je door Hoogvliet loopt, Marv, dan ben jij toch, herkennen jij dat allemaal? Ik woon hier in, ik woon mijn grootste gedeelte van mijn leven in Rotterdam-West. Ja. Snap je? Dus, dus ik zit hier met Rotterdammers dus. Ja. En mijn levensloop is ook anders toch? Ik ga vervallen in herhaling, ik heb het wel vaker hier gezegd. Kijk, ik heb... Toevallig vandaag tijdens de rest vertelde ik het ook heel dat het over risicofactoren die je hebt om in de criminaliteit te stappen. En dat was dan opvoeding, groepsgedrag, groepsdruk, alcohol en drugs, biologische factoren nog één. En dan leg ik die kinderen ook uit van... als ik die risicofactoren check, zit het bij mij vooral in groepsdruk en opvoeding. Ja. En dan nog ineens opvoeding van mijn ouders, maar ik woon, nogmaals, de luisteraars weten het, ik ben best wel in een volkswijk opgegroeid. Maar ik denk zonder mijn stabiele factor, zonder mijn strenge ouders, en dat ik gewoon echt gewoon vreesde voor mijn pa, dat ik denk, had ik tot in het extreme andere keuzes gemaakt. Maar ik was gewoon scared as shit voor mijn vader, man. Weet toch, dat ik dus op een gegeven moment gewoon dacht van, ik moet echt niet in de problemen komen. Ik kan nu wel vastzitten, maar als hij me komt ophalen of als hij me komt bezoeken, staat hij me helemaal kapot, man. Weet toch, dus ik ga gewoon naar huis, weet toch. Dus dat is wel mijn savior geweest. Ja, maar als ik mijn pa niet in beeld was, denk ik dat het wel dat het niet hetzelfde einde. Nee. Dat het niet op hetzelfde manier is geëindigd zoals het nu mijn leven zijn leven zo op heeft genomen. Hoe was het met jouw ouders? Jij hebt natuurlijk gezegd, ik heb geleerd, ik heb bepaalde keuzes gemaakt, ik ben beïnvloed. Hoe hebben jouw ouders daarop gereageerd toen het gaat? Toen het fout ging? Of, ja. Excuses. Ja, ze waren eigenlijk verbijsterd. Weet je, mijn moeder die werkte altijd heel veel. Mm-hmm. En ze had gewoon zoiets van, ja, weet je, ik ben een typische puber. Ik hoef niks van mijn ouders. Ik was teruggetrokken, ik was met mijn vrienden op pad. Dus voor haar was het echt wel een shock. Dat ze dacht van, hé, hey, weet je, hoe is het zo ver gekomen? Mm-hmm. Of mijn vader eigenlijk ook. Weet je, ondanks dat ze niet bij elkaar woonden, had ik wel gewoon goed contact met mijn vader. Maar hij had ook zoiets van, hè? Weet je, wat ben jij nou? Ja, hoe dan, weet je. Dat is voor hun gewoon, ze zagen niet aankomen. Omdat ik als kind ook niet bekend stond als een probleemkind. Nee. Weet je, ik ging best wel makkelijk door mijn school. Ik was geliefd in de wijk. Nog steeds. Dus ik was niet echt... Weet je, mensen zagen dat bij mij gewoon niet aankomt. En dat is de enige. Pubers kunnen je verrassen, hè? Ja, precies dat. Ja, toch? Pubers kunnen je echt verrassen, man. Ja. En wat je gedaan hebt, heeft dat ook met... Dat heeft niks met opvoeding te maken, toch? Nee. Kijk, ik heb van huis uit gewoon goede normen en waarden meegekregen. Ik ben goed opgevoed. En mijn moeder probeerde me ook altijd te beschermen voor dingen buiten. Maar mijn moeder had nooit invloed op wat die dingen met mij zouden doen als ik het daadwerkelijk meemaakte. Ja. Kijk, vroeger zei mijn moeder altijd van ja, als je wordt... Weet je, er was een tijdje dat er best wel vaak steekpartijen waren. Ja. En mijn moeder zegt van, joh, weet je, als iemand jouw Walkman of je Discman wil afpakken, geef het gewoon. Dat kunnen we terugkopen, maar jou heb ik niet. Als iemand je neersteekt, laat het mes zitten. Want misschien houdt het net op dat moment de bloeding tegen of iets. Mm-hmm. Weet je, maar ja, op een gegeven moment word ik beroofd en dan word ik neergestoken. En ja, mijn moeder had geen invloed op wat voor impact dat mijn mentaal... Oh, je bent neergestoken? Ja, in mijn gezicht. Ja. Op mijn voorhoofd bij mijn slaap. En ze hebben mijn jas toe van me afgepakt. Ja, dat doet wel wat met je, toch? Dus ja. Ondanks die goede opvoeding en alles die ik heb gekregen, ging er wel iets in mijn hoofd om. Ja. Van oké, weet je, dit is hoe het gaat.
Weet je, vooral als mensen op je gaan inpraten, van luister dan, dit kan je niet laten slijden. Dat gebeurt inderdaad. Ja, dus ja, toen veranderde ik zeg maar wel qua karakter. Ja, ja. En toen ben je zelf gaan bewapenen. Gaat goed? Niet direct, maar geleidelijk aan ging het wel die kant op. Ja. Op een gegeven moment voelde ik me niet meer veilig. Op een gegeven moment had ik wraakgevoelens. Dus ja, die combinatie van dat. Ja, dat onveilig voelen zei ik ook inderdaad, toch? Dat is echt... Ja, nou, dat, ik wil daar ook even op inhaken inderdaad, want dat is wat je terug hoort, zeg maar, in de maatschappij waarin we ook leven, maar ook de mensen hier om ons heen, de kinderen om ons heen, dat die dat zeggen. Ja, als ik ook zoiets zeg, doe ik het vanuit veiligheid, zeg maar. Dus jij begrijpt dat dan ook? Tuurlijk, vooral nu. Nu ben je heel goed op de hoogte van wat er allemaal speelt. Als jij één keer nu.nl of Rijnmond kijkt en je ziet 6 keer steekpartij, ga je toch denken van oké, damn. Veel mensen lopen met mes buiten, weet je wat? Ik wil niet in de situatie komen dat iemand anders eentje heeft en ik niet. Dus ik neem er ook wel in mee. En kinderen zijn ook hard onderling, hè? Ja, true. Nee, daar niet van, maar stel je die jongens of, hè, die lopen bij jou in de wijk of die meisjes en die hebben een mes bij zich. Wat zeg jij dan tegen ze? Kijk, soms als iemand zegt van ja, luister, dan ik ben bedreigd. Ik ben bedreigd. Ik weet tegenwoordig, met jongeren is het niet meer zo dat blaffende honden niet bijten. Mm-hmm. Vaak hebben ze een bepaalde bewijsdrang of willen ze viral gaan. En dan zijn ze best wel bereid om heel ver te gaan. Dus wanneer iemand tegen mij zegt, ja luister dan, ik heb een mes bij me, want ik word bedreigd door een groepje. Als ik tegen diegene zeg van doe dat mes weg, heb ik bijna het gevoel dat ik diegene gewoon zelf het probleem in duw. Maar ik probeer wel met diegene in gesprek te gaan, zodat diegene zich bewust wordt van wat de risico's ervan zijn om met een mes te lopen. Ja, want dat lijkt me dus lastig als je een kind, vaak is het een kind, meemaakt, ervaart zeg maar, die dan zegt, ja ik heb dit bij me om mezelf te verdedigen, want ik zit in een bepaalde positie. Ja, zeg dan maar eens, leg het maar eens weg. Ja, heftig hè. Ja man, is echt, weet je. Want je keurt het niet goed, maar ten alle tijde moet je jezelf soort natuurlijk ook van verdedigen, toch? Maar tegenwoordig, je weet niet meer wat... Of kan je dat op andere manieren doen, jezelf verdedigen? Ja, bijna niet. Als ik soms filmpjes erbij zie komen, weet je, dat mensen met 10 man op één iemand springen. Ja. Ja, het is echt lastig man. Maar dan heb je ook niks aan je mes, toch? Ja, maar soms schrik ik het wel af. Ja. Ik bedoel, wat je vaak met groepen ziet, weet je, iedereen wil uitdelen, maar niemand wil krijgen. Ja. Dus soms wanneer je ziet dat mensen met z'n allen op één persoon gaan en diegene die slaat wild om zich heen, zie je toch dat ze een beetje terugtrekken. Ja. Maar het is echt heel lastig. Maar ik probeer wel gewoon met diegene te praten van luister dan, oké, je hebt een mes bij je, wat ga je doen als je hem gebruikt? Weet je, wat zijn de consequenties? Ja. Zo probeer ik wel een zaadje te planten in diegene's mind. Nou, ik zit nu echt te denken, de koep is om echt uit die environment te blijven, toch? Ja. Maar dat is natuurlijk lastig. Dat maakt het ook lastig. Ik ben ook benieuwd of je dan als je met die kids praat, zeg maar, of je dan ook contact hebt met die ouders. Maar dat mag je zo beantwoorden, zeg maar. Ik wil ook even een pittige pokoe luisteren. Want jij wilde graag een nummer horen. Just a Moment van Nas. Waarom wil je die horen? Nas. Eigenlijk over... Nas. Is mijn boy toch? Hij staat er ook weer voor. Zo, dat is een hele goede vraag. Google zo meteen, want het is inderdaad een afkorting, man. Nasir. Ik ga zo meteen checken. Ja, ja. Nice, man. Mooi nummer. Ja. Ja, tof. Echt nice. Ik vroeg aan jou van, als je met die kids dus praat, of je dan ook met die ouders dan nog praat, zeg maar. Heb je contact met ouders of heb je alleen contact met die jongeren, zeg maar? Af en toe spreek ik die ouders wel. Ik vind het belangrijk om hun bewust te maken van social media. Ik merk dat ouders social media echt onderschatten. Ik gaf een keer een lezing voor ouders. Er waren 25 ouders in de zaal. En ik zeg, wie van jullie weet wat Snapchat is? En dan staken maar 2 mensen hun hand op. Heftig. Ja, van ja, als jij niet eens weet wat Snapchat is, dan weet je ook niet wat jouw kind op Snapchat ziet of doet of post. Ja, precies. En op die manier kan de grootste rommel gewoon als olievlek verspreiden. Ja. Dus probeer ouders wel bewust te maken van hé, hou je op de hoogte van social media. En blijf niet te lang vasthouden aan ja, in mijn tijd was dit niet. Ja, we zijn niet meer in jouw tijd. Nee, duidelijk. Nee, echt, we zijn een nieuwe tijd en of je het leuk vindt of niet, moet je toch meegaan en je aanpassen. Hebben alle jongeren last van dat social media, van die social media ontwikkeling, of zie je dat het een bepaalde bepaald slag kids zijn? Ja, je merkt dat kinderen die vaak bij wie het thuis niet goed gaat, of geen perspectief hebben of armoede hebben, dat die wel vaak gevoeliger zijn voor wat ze online zien. Ja, maar dat zie je toch ook als die kinderen op hun telefoon zitten, dan is het automatisch Snapchat wat openstaat. Ja. En op onze school zijn tegenwoordig mobiele telefoons verboden. Dus wat doen ze met hun laptop?
Dan gaan ze Snapchat te openen. Ja, man. Ja. Dat is wel een heel snel een groot medium, zeg maar. Ik vind het grappig, want ze gebruiken. Ik vind het grappig, want je ziet bepaalde kids, als ik denk aan die leerlingen, die hebben social media, maar ze doen echt bijna niks erop. Het enige wat ze doen is bellen en met elkaar appen. Mm-hmm. Maar posten super weinig. Maar op Snap doen ze heel veel dus. Ja, zeg maar, sommige kids heb ik het ook met ze erover. En ze zijn totaal niet actief. En sommige zitten full blast erop gewoon. Ja, en doen delen alles. Ja. Snap je? En ja, daarom stelde ik die vraag. Van, kan ik daar ergens onderscheid in zien? Snap je? Want ik voor mij is het nog allemaal bluggy. Want ik snap het nog niet helemaal. Of ik snap het wel. Ik snap hoe social media werkt, maar... Maar sowieso denk ik... Of sorry dat ik het onderbrak. Ja. Nee, zeg maar. Oh, ja, sowieso is het niet makkelijk om jong te zijn nu, weet je. Nee, ja. Ik bedoel, je hebt heel de wereld heb je in de vorm van een telefoon in je hand, hè. Ja, dat. En ja, tegenwoordig zit er een hele dunne lijn tussen informatie en desinformatie. Ja. En als je brein nog niet volgroeid is, ja, hoe ga je dat goed filteren? Ja. Zelfs volwassenen hebben het moeilijk ermee. Precies. Ik bedoel, ik ken boys die denken dat ze na een documentaire een dokter zijn. Begrijp je? Maar je ziet het ook met die laatste toen. Wat mij ook keert. Ik moet er eigenlijk niet mee spotten, maar ik vind het wel grappig wat je zegt. Iedereen is ook broadcaster, is journalist toch? En nu laatst zag ik het met die Palestina kwestie. Zie ik dat mensen wild aan het posten zijn en denken ze dat ze gewoon legit informatie delen. Doe man. Check je info, please. Weet je toch? En inderdaad, volwassenen hebben daar wat moeite mee. Laat staan die kinderen. Maar wij hadden het al lastig in onze tijd. Eigenlijk was onze tijd boom easy. Je ging naar het plein, je trob je op het plein. Je ging weg van het plein en je kon een avondje slapen. Je weet toch? En voor de kinderen gaat het maar non-stop door. En wij hadden het al lastig. Ja, staan die kids nu, bro. Ik wil... Ja, ik zou echt niet... Super verslaafd natuurlijk. Check je eigen schermtijd of iets dergelijks. Ja, daar schrik ik zelf van. Als ik mijn schermtijd zie. Dat, als je s'avonds bijvoorbeeld een vrouwtje samen lekker film te kijken. En toch pak je iedere keer even je telefoon erbij. Ja, en waarom? Ja, maar ook behalve... Je doet gewoon niks. Ruzie bijvoorbeeld, wat je zegt, ik denk dat het nu ook volledig uit de hand loopt door die ruzie. Wat ik al zei, je kreeg op het plein, kreeg je ruzie. Ja. Je vocht en je ging broestap gingen naar huis. En je kon er een avondje over slapen, je kon nadenken wat je deed. En je dacht van, ik loop niet meer langs dat plein, man. Ik ben er klaar mee, weet je toch? En dan hield je even 2 maanden gedijzen, na 2 maanden nam je weer je bal. En je dacht van, zijn die boys er? Nee. Oké, ik ga nu hier ballen. Ja. Die kinderen komen thuis en die telefoon blijft gaan. Gewoon rum. En ze kijken en ze krijgen maar door zo'n berichten van, ja, dat is toch crazy? Besef dat gewoon. Dat is crazy. Je wordt dan in één stuk door wat je gaat bedreigen. Blokkeer je het een, dan komt er andere chick of een dude eroverheen. Kom je hoofd weer lullen, ja, nee man. Ik zou niet... Ja, maar dat is ook, hè, dat wat ik dan meemaak hier in de jeugd, zeg maar. Dat is ook, het is veilig, hè, achter je telefoontje. Het is veilig, niemand ziet je of niemand aanspreken. Dus dan doen ze het ook wat vaker. Ja. Dus dan... Anonieme accountje. Ja. Precies, posten ze bepaalde dingen. Ja, daar zou je helemaal niet over nadenken. Ja, heavy man. Ja, lastig. Lastig. Hé, dat zit er alweer bijna op. We gaan langzaam richting het einde van deze aflevering eigenlijk. Waarom eigenlijk naast lezingen ben je ook begonnen eigenlijk met films maken? Waarom ben je dat gaan doen? Eigenlijk bij toeval. Weet je, toen ik pas vrij kwam, ik kwam na 7 jaar buiten en ik had heel veel moeite om aan te passen. Ik wist niet wat OV-chipkaart was, ik wist niet wat een DigiD was, social media kende ik niet. Dus ik merkte gewoon dat ik weer de neiging voelde om terug in de crime te gaan. Dus toen zei mijn moeder een keer tegen mij van, weet je, waarom ga je niet gewoon even een rondje Amsterdam pakken, weet je, even een andere omgeving gewoon. Ja. Weet je, en toen liep ik in Amsterdam en toen was ergens een filmopname bezig. Maar de figurant was uitgevallen. En die figurant en ik leken toevallig op elkaar. Oh, hard. Dus toen zei die productieassistenten, die kwam hem toe, zegt ze, joh, weet je, we hebben echt een figurant nodig. En jullie lijken op elkaar, ze liet een foto zien, we leken ook op elkaar. Zeg, wil je niet invallen? Weet je wat, fuck it, ik ga gewoon kijken. Wat vroeg ik nog ineens? Ik dacht gewoon, hey, ja, film set. Gewoon doen. Ja, man. Okay, dope. En toen ik op de set stond, toen raakte ik geïnteresseerd in wat er allemaal op de set gebeurde. En zodoende ging ik me steeds vaker inschrijven voor figuratieklussen. Gewoon om op sets te staan. Ja, yeah. Yeah, en daarna ging het langzaam bij mij gewoon kriebelen van, oké, ik zou ook zelf een keer zoiets willen doen. En heb je producties op je naam staan? Ja, 2. Welke? Shank onlangs en De Druk. Ik ken hem niet. Ja, ik dacht in die laatste serie die... Nee, Shank moet je echt checken, man, op YouTube. Ja? Oké, dan ga ik die checken. Want ik dacht ook in die laatste serie van NPO toch, met al die Rotterdamse boys, al die Rotterdamse rappers, weet je net? Santos. Santos, ja. Nee, Santos heb ik niet aangewerkt. Dat vond ik ook een tof initiatief. Beetje meant to be dan eigenlijk dan, toch? Als je op dat moment... Welke
Ik vergeet die dag nooit meer, man. Want ik was welke film of serie of wat, waar was je figurant voor? De Infiltrant heette het. Oh, dat is wel echt leuk. Ja, ik heb die film zelf nooit meer gezien trouwens. Heb je jezelf niet opgezocht? Nee, man. Het was wel een bekende acteur speelde erin. Nasreddin de Char speelde erin. Oh, hij is nice. En die ene stevige gozer van Mokro Mafia. Die kale. Donkere guy. Nee, je kale Marokkaanse gozer. Beetje gespierd. Oh, joh. Ik weet wie je bedoelt. Oh, joh. Ja. Keihard. Ja, hoe lang is dat gereden dan? Dat is in 2012. Zo, moet je nagaan. Toen al waren ze gaande. Ja, man. Ja, nice. Ja. Heel tof. We hebben nog heel veel vragen voor je. Maar dat gaan we bewaren voor de volgende aflevering. Oké. Ik wou het zeggen, breng het aan. Ja, het begint nu warm te worden. Wat een geluk, man. Zo, keihard. Onze podcast wordt altijd afgesloten door onze gast. En jij bent natuurlijk onze gast. Bij het afsluiten mag je een shout-out doen. Je mag een gedichtje vertellen. Je mag een stukje spitten. Wat jij wil. Je bent helemaal vrij om te doen en laten wat je wil. Daar mag je nu even over nadenken. Ondertussen wil ik alle luisteraars bedanken. Voor het luisteren sowieso. Heb je feedback? Wil je wat zeggen? Wil je iets met ons delen? Laat het vooral weten. Klasse.podcast is voor onze TikTok en voor onze Instagram. En als je ons wil mailen is het klasse.podcast@gmail.com. Laat het vooral even weten. Dat vinden we tof. Kunnen we dat een beetje hierin meenemen. Marv, dankjewel jongen. Yes. Ik heb weer van je genoten. Ja, mijn naam is Ben Kremers. En het laatste woord is voor jou, grote vriend. Zo, ik voel me echt onder druk staan nu. Sowieso shout-out Robbie Rox. Dat was de eerste over wie we spraken hier. Shout-out naar iedereen in Slingen. Allemaal boys in de bocht. Shout-out naar alle luisteraars gewoon. Bedankt voor jullie aandacht. Shout-out naar Ben. Shout-out naar Marv. Shout-out naar... Hoe heet de meneer hiernaast? Piet. Ja, gewoon shout-out naar iedereen die met goede intenties beweegt. En much love. Yes.